Sail 2018 is een geweldig succes geworden. Meer dan 300.000 bezoekers kwamen de andere dagen op het evenement aan. En ze waren haast alle keer tegen enthousiast. En van de morgen nog doet de skippen weer afzetten. Wanneer krijg je nou de gelegenheid om die boten zo te zien? Ik moet bekennen dat we er al een paar hebben gezien met Sail. Ja. Maar dat neemt niet weg dat we graag vandaag hier naartoe komen. Die blijft zitten tot de laatste is vertrokken? Nou, zo'n lekker windje blijft wel hoor. Ik was bang dat het te warm zou zijn, maar we zitten hier toch prima? Ja. Maar lichte kritiek er ook wel. Van het weekend was het veel te druk. Ja, dat is niks voor mij. Het is nou hier wel aardig run, hè? Ja, het is lekker rustig. We wachten even tot die wegvaart, want dat lijkt me ook wel indrukwekkend om te zien. Het succes van dit hier is voor de organisatie een boppenslag. En boppenverwachting. Dit houdt een geweldig goed gevoel voor u als organisatie, voor alle vrijwilligers, voor alle mensen die het mij geholpen hebben. Het is mooier worden dan dat wij tocht hier. Ik bedoel, alles rint zoals het rennen mat. En dat is eigenlijk nog mooier worden. Zo volle mensen hebben we in haast nog nooit zien. En dus smaakt het naar meer. De organisatie wil de skippen in 2022 wel weer in de stad hebben. Van die plannen binnen al contacten met steden als Esbjerg, Oslo en Kristiansand in Noorwegen. De eerste keer in 2014 winnen wij Starthaven. Dan heeft een protte bedrijven die met hun mensen op een skippen komen. Nou heeft een hele protte publiek, het is vakantie. De volgende keer zou het mooi zijn als we weer Starthaven wezen kunnen. Ja.